Heerlijke dag. Kijk eens hoe mooi dag is het. Rinos. Ik smal over de camera. What boat you on, hebben? Beleef. Moeilijkheid. Waar is het lekker? Hier is het lekker. Oysters. Ja, dat Rinos. Alles op 90. Ook zien. Mooi, baie mooi vis hoor. Kijk. Lekker. Dan kan ik die lauwe keer zetten. Ja. Raak naar gaat. Dan zei al die pad van George gekomen. Ik lach wat. Uur later.